was de tijd toch vroeger goed, wie de noeles was in zwang. Werk was tot toen in overvloed, bekende geen dwang. En kwamen zoveel van zijn werk, en sting de oeles kloor. Ze hoorde al uit eine pot, dat veel. Vuurop, je kunt het nu zien op de wagen, staat met grote zwarte letters het Jos Vossen promotieteam. En dat hij promotie wordt gemaakt voor Jos Vossen, dat is een feit wat zeker is. Je kunt zich nu ook gaan afvragen of de Oelers er nog ooit neven kan om deze man niet eens ooit echt prins te maken. Ik weet het niet. Het is dan wat anders muziek, maar dat komt op last van de gouverneur. En dan gaat de camera nu over op de tweede wagen met nummer 1. En dat hoort ook nog bij dat hele Jos Vossen promotieteam. Er staat bovenin een fraai gezelschap. En ik heb het stille vermoeden dat deze wagen ergens in een klein dorpje bezuiden Tegelen hebben meegenomen. Of opgekocht, of wie ze het dan nog wil. Prins te koop staat met grote letters op de neus van een tractor. En dat betekent dus ja, dat ze eigenlijk een uitverkoop hebben voor wat betreft de prinsen. Viele zaken staat even stil. Is het, als ik richting Gashuisstraat kijk, daar staat het nokkie vol. Er stonden mensen 2-3 rijen dik. En het is in zoverre natuurlijk prettig dat je dan niet zoveel last heeft van de nou toch wel langzamerhand oezelig weer aan de weg. En het is duidelijk als je dit bekijkt, ze hebben de wagen dus gekocht, opgedoken bij de Belhamers. En als je hem nu dadelijk eigenlijk voorbij ziet trekken, die twee witte dingen die op de oranje wagen zitten, daar staat met grote letters op Woutenwagen. Je weet, wij in Tegelen spreken van de politie, in Venlo hebben ze het over de Wouten. En de dansmarietjes die op de wagen staan, ja, daar heb ik zo ook mijn ideeën over dat dat geen echte dansmarietjes zijn. Maar alles bij elkaar, een heel fraai geheel, dat is een feit wat zeker is. Ze komen dadelijk achter ons een blauwe wagen uit en dan kent je de nummer 1, of de 3 nummers 1 moet ik eigenlijk zeggen, in vol ornaat zin. En bovenin, samen met een nacht, staat Jos Vossen met een zilveren hockeystek. Commentaar overbodig, want hij komt einde optocht en wij gaan verder met te kijken naar de nummer 2. Dit is op dit ogenblik hij achter onze wagen uit aan komen. En de nummer 2, dat is een Playmobil. 3 mannetjes met een leeftijd van 13 jaar. Ze hebben toiletpapier bij zich, vuur op en een kleine jeep. En ze doen dus uitbeelden de Playmobil. Nummer 3 komt er alweer aan. En we hebben zelfs al nummer 5 in beeld. Ik loop een beetje achter met mijn commentaar, maar dat komt door dat ik allerlei dingen tegelijk moet doen. Dan moet ik maar niet euvel uit. De nummer 3, dat is Randy Gieraerts en die is 12 jaar. En die vragen zich af, toch maar een poppenkast. Nummer 4, dat is een schildje wat door een uitermate klein meisje wat nog doend zelfs gedragen wordt. En nummer 4, dat is een groep van gemiddeld 14 jaar. Het zijn kinderen waarvan de baby's naar de televisie kijken. En dat noemen ze nog maar weer een grote poppenkast.
En dat doen zelfs nou weer geen aangehaaid door Twitter. Man, gezellig hè! Nou, de nachtgravers komen eraan, dames en heren. En dat is een hele fraaie wagen. Die komt uit Belveld, inderdaad. De nachtgravers met vuur op en de nachtgraaf, die kan je door duidelijk aan herkennen. En die gaan met eure kermis richting Belveld. Of daar zien ze gisteren rondgetrokken. En ik moet eerlijk zeggen, als we het hebben over hele fraaie wagens, dan zien die twee dat. Een carousel die ronddraait met allerlei fraaie beeldjes erop, zoals je ze ook een echte carousel aantreft. En daarachter een trein. Met de Lozo-trein naar het kermistrein. Dat zal wel iets van de Belveldse politiek zien. Daar kunnen we verder dan ook niks aan willen. Maar om mij te trekken is dit in ieder geval een hele fraaie wagen. Nummer 6, een kleine poppenkast. En we zullen dadelijk nog wel zien dat op het thema poppenkast heel gaat varianten te bedenken zien. We zien nog even het stertje van de wagen uit uit Belveld. De trein wordt aardig gestookt, hij rookt flink. En dan gaan we door met de optocht. We zien al door nummer 8 voorbij komen. Kijk eens hoe fijn de wagen hier voor ons te kijken staat. Theo van Weert heeft hem keurig in beeld en je kunt zien dat hij ook heel fraai is aangewerkt. Die carousel die je moet er zien met echte peertjes erop. Hij draait keurig netjes rond en door gaat hij verder achterop een hele mooie trein, de Lozo Express. Nummer 8, ja, die lopen 8 een klein beetje verloren erbij. Misschien omdat ze vragen gewoon weer door zo'n fraaie wagen. Daar kun je nog zien, nu komen ze nog even in beeld, de nummers 8. En dan kun je nummer 9 gewoon bekijken, wat een kleine poppenkast. En dat is voor degenen die het niet helemaal duidelijk in beeld hebben, maar misschien kan de camera er nog even kunnen doen. Dat is het kapelke, waar we zoveel over gelezen hebben. Nummer 11. En dat is, we hebben onze eigen krutsje. En dat zien 2 jongens als duivel verkleed. Die kennelijk nog doen herinneren aan de Elfstedentocht. Sneek, Dokkum, Franeker en allerlei dingen stonden op die richtingaanwijzers. Nummer 13. De buurtvereniging De Knienspiep. En eigenlijk hoeft ze daar geen woord meer aan toe te voegen. Het zien allemaal knientjes, grote en kleine knientjes. Allemaal heel leuk gesminkt. En door een van de muzikanten die er tussen loopt. Ik ben de muziek kwijt, dus de speelt er zomaar gaat op los. Nummer 14, dat is ook eigenlijk overbodige luxe om die aan te kondigen. Het is de piep van Stef Beurskes, laten we dat nou maar eens precies zeggen wie hij dat Geer heet. En die jongens die maken altijd Geer een stukje muziek op een wagen van Stef in de optocht. Nummer 14, de piep. A mensen, daar ben ik kwijt. Dat wil zeggen, daar heb ik geen papieren van, heb ik ook niet gehad. Maar het is misschien leuk voor de camera om dit nu eens even in beeld te pakken. Het is een verwijde Sinterklaas. Nummer 15. Dat zien elders met Kinger. Een grote groep van ongeveer 50 deelnemers. Wat een poppenkast. En ze zien allemaal als poppen verkleed. Het is de vriendengroep op de Beuken en het is een van die vuurlijke groepen neven die hele fraaie wagens die we hier tegen kennen. Een hele grote groep die nou hoge ogen geeft groeien als het gaat om de prijs. Vuur op een soort theaterdecor. En daar lopen allerlei grote en kleine pupjes in. Daar lopen zelfs pupjes bij die denk ik misschien net 3-4 jaar zien hoe goed.
En dat is een bijzonder fraai gezicht als ze aan ons voorbij zullen trekken. Een complimentje voor deze groep in ieder geval, dat is zeer zeker op zijn plaats. Gaan we over naar nummer 16 en die wordt al heel snel gevolgd door 17, maar 16, dat zijn de Vastelovensgezelschap Katterbra, een man of 8 en een grote poppenkroom in groepsverband. Ook zij zijn heel kleurig verkleed en lopen achter de eerste grote groep waarvan we zeggen dat hij ongetwijfeld hoge ogen gaat doen. Nummer 17, Venlo opgepast, Tegelen is geen poppenkas. En we kunnen heel duidelijk zien dat ze de burgemeester eens goed aangekeken hebben toen ze hem getekend hebben. En hij zei ook Tegelen, blieft Tegelen. En wij zien we door in de poppenkast met een beetje een verveeld gezicht. Het is meneer Van Graaf-Eiland, de burgemeester van Venlo. Daar komt een prachtig stel peert in beeld. Allemaal van die Vlaamse peert met van die prachtige koperen beslaag erbij. En daarachter, ja, het is eigenlijk reclame, maar het mag gezien weer Bavaria bier. Met allemaal fraaie vaten erop. Maar de peert zien nog rustig. Ik denk niet dat die Belgische peert dit Nederlands Vastelovens geweld gewend zijn. Maar een fraai gezicht is het in ieder geval. Nummer 20, de beerpiep, dat spreekt voor zich, daar hoeven ze ook verder geen commentaar op te geven. Ze doen ieder jaar met heel veel plezier mee en ze hebben ook dit jaar weer een fraaie beerpiepwagen te veel zien gehaald. Dit is niet fijn, maar wel hel. Nummer 21, een vriendengroep die wel bekend is, ZTDPK. En ik heb me het vorig jaar laten vertellen wat dat was. Maar ze zijn er wel erg akelig goed deze keer met al hun duurtschap. Dat komt er nog mee toe. Ik ben zeer benieuwd wat het te vertellen heeft. Heb je dit nummer? 21? 21. Zeg maar eens wat. Wat blieft? We zien het doeiestukken. Ja mensen, dat kan je niet zien, maar dat staat er op de bolderkiets deze trekken. Ze staan hier precies achter de wagen van de beerpiep. Ik moet even terug naar het peerdenspan wat een beetje onwillig is. Maar ja, 6 van die peerden in toom haaien terwijl er zoveel publiek en kabaal is. Dat zou best wel eens heel moeilijk kunnen zien. Goed, ze zien het doeienstuk in een optocht. Dat is, ja, er wordt een beetje gezweet door akelige maskers. Die zien nog akeliger als mijn gezicht, maar dat zullen we het dan maar verder niet over hebben. Nummer 22 komt er al weer aan. Wat een poppenkas. Het kan niet op met de poppenkas. Onder de naam Zoomarget doen ze weer mee. Wat een poppenkas. We verplaatsen alles in Tegelen als het maar niet te zwaar is. En daar hebben we dus langzamerhand allerlei voorbeelden van gezien. En ze hebben een kraan op hun wagen gemonteerd. En die kraan, ja, wie kan het anders, die heeft te maken met het kapelke. En dan zie ik nog iets in beeld komen. Dat kan ik werkelijk. Ja, nou dat is magnifiek als ze dat zo kunt maken. Een vaatse, Paul Dings, met een kiep op een fiets. Wie komt ze erbij om het zo te maken? Prachtig. Vastelovensvereniging de Plekkers nummer 24. Zo trekken we ons de optocht door. 10 Ajaxwitse trekpoppen. En ik heb geteld, het zijn er 10. Nummer 25, een grote wagen, Blierik, Tegelen staat erop, Venlo. Het logo voor het jaar 2000. Je weet misschien wel dat er een plan is geweest, dat heeft in de krant gestaan, dat er een hele grote optocht zou kunnen trekken van Venlo via Blierik en dan over de Niebrug naar Tegelen. Weer op dat bollig idee is gekomen, ja, daar zullen we het maar niet over hebben. Maar dat is natuurlijk niet te doen. Maar ze beelden dat hij uit, Tegelen, Blierik, Venlo en voorop op een fraaie plaat een wortelenpin, een oeles en de jokershaan. Een aantal dames, een precies te zien 4. Wij zien dag en nacht bijeen, sterkes. Aan de ene kant, en dat hebben ze heel fraai gedaan, blauw stof met allemaal zon erop. En aan de andere helft van haar kleed is zwart.
En daar staan maan en sterren op. Op de kop hele fraaie hoofddeksels. Ze moeten ze vasthaaien vanwege de wind, maar het ziet er heel gezellig uit. En direct erachteraan komt een hele fraaie groep. Ik meen dat ze iets te maken hebben met het prinselijk trio en alles wat erbij hoort. Ik ben het nummerke even kwijt, want ze zien volgens mij er stiekem tussen gekropen. Wat het stiekem het 26A. En dan heb ik er dus geen papieren van, helaas. Maar dat het er heel fraai uitziet, dat is een feit wat zeker is. De kleintjes voorop, de grote achteraan. Met zwarte boksen, witte overhemden en daar van die blauwe steken op. Dan komt de grote poppenkast van de vereniging van het Holstruitje. Als je weet wie deze mensen moeten bouwen, dan moeten ze ieder jaar opnieuw bewondering hebben voor het feit dat ze het zo fraai voor elkaar krijgen. Want ze bouwen met minimale middelen en ze stonden er nou deze keer zeker maximaal op. Een grote poppenkast, CCT, het Holstruitje. En we hebben ze zo terug zien bouwen en het ging weer fantastisch met heel veel overgave. En het drijft bij Venlo. De vlieger gaat niet op. En dat hopen we maar dat we dat kunnen waarmaken. Het is in ieder geval 2 vliegers in een fiets, op een fiets. Met een propeller op vuur. Maar we hopen inderdaad maar dat de vlieger niet opgaat. Ik kreeg ook nog het uitgedeeld. Nummer 29, de Steyler Soppers. En die doen ook alweer jaren mee. En daarbovenin staat een prinselijk trio waar een adjudant tussen zit die ik persoonlijk heel goed ken. Heet in de groen-witte Salem. En voor de rest, ja, het is Willem, een van de adjudanten van de Soppers. En prins Jules doet ontzettend zijn best om het goed te laten lopen. Ze komen nu in beeld en ze hebben een hele leuke wagen, die Steyler Soppers. Achter de Steyler Soppers komen de Eikes. Dat moest er maar opkomen om die zo te laten nemen. En het is een goed gezelschap eigenlijk. En er doen er maar 4 mee. En kijk goed voor zakrollers, dat is ook een heel duidelijke zaak. Want ze rollen enorme zakken voor ze goed. Kijk goed voor zakrollers, kom maar eens op bij die. Dan zult je toch 2 kilometer, 3, 4 kilometer moeten volhaaien. Het gerechtshof, dames en heren, want dan komen de ketelaars hier. Het gerechtshof, dat is ook een poppenkast. Er komen allerlei dingen over een zwart doekje. Heel prachtig. En de zakkenrollers zien nog even in beeld. En dat zien de 4 overgeblevenen van een groep van 50. Einde is er op reis en de rest is allemaal op wintersport met de vasteloven. Joekskapel van de ketelaars komt nu voorbij en daarachteraan het ketelaarsgezelschap met de bekende duvelswagen die altijd toch zeer imponerend doet. En Heke moest eigen Lieske, wat ik gisteravond heb gezien. Dag Lies, ik kreeg nog een keertje van dich. Dankjewel en veel succes. En Lieske kent je wel, dames en heren. Wij draaien wel eens een pleetje voor hem als wij Wilbert Express hebben. Duidelijk bekende van de mensen hier in Hoes. Er zien er een paar aan de politie ontsnapt, die lopen hier nog net veel langs, maar dat is allemaal niet zo erg. De Steyler Duvels in volle naad, de hele familie erbij en alles, ja, wat er maar bij kan huren, huurt er ook bij. Ze stonden heel vrij op, moet ik zeggen. Maar dat zien we van de Steyler Duvels wel gewend. Want de duvelswagen wordt in boven de grote en de kleine voor Lucifer en allerlei duveltjes door aan de onderkant erneven, dat ziet er prachtig uit. Ik heb inmiddels in beeld zo vader, zo zoon. En ja, nou, wat moeten we daarvan denken? Het is een allerwetse bakfiets. En er zijn misschien nog mensen die zich de heer Huus herinneren van de Venloseweg. Die vroeger met olie en petroleum overal langs de deur kwam en dat had in een bakfiets. En als ik het goed heb, is dat een van zijn zoon. En die heeft inderdaad de eigen bakfiets te vuursschien gehaald. Een groot olievaart erop met nog het water erneven. En als hij deze ganse optocht zo moet blijven trappen, oei oei oei. Maar schijn bedriegt, want in het olievaat zit een heus veetje beer en er wordt een glas goed getapt. Kom er maar eens op. We hebben een vlam in de piep. Nou, dat is duidelijk te zien. Het is een piep en er zit een, ja,
een zeer fraai geklede dame in, moet ik zeggen. Nu moet ze eens even rechtop kunnen staan. Dan kan ik tegen precies vertellen of dat ook een dame is of dat het een man is die als dame is verkleed. We hebben een vlam in de piep, maar dat is heel duidelijk. Het is een echte vlam. Nummer 33A, en dat heet verder ook geen toelichting nu, dames en heren. Dat is het Trommel- en Fluiterkorps, heel fraai gekleed dit jaar met een heel leuk motief in de kleier. En dan komt nog een keer de vlam in de piep voorbij. De stoet staat stil. Ik zie hem heel achter, heel verder toch weer in beweging komen. En dat zal betekenen dat het Trommel- en Fluiterkorps op dit ogenblik net op de goede plaats staat om hij eens even te huren wat ze kennen. En het duurt dringen hier, want achter het Trommel- en Fluiterkorps komt nummer 34 alweer aan. En we hadden gezegd het zien in de 60 nummers. En daar zijn we dus, dat ze zeggen, Tegelen bij Venlo, dat buurt een grote poppenkast. En ze zien zelfs een soort trekpoppen. Ze hebben boven een dingengemak waarmee ze heng en veut verwongen hebben met tuikjes. En het zien eigenlijk allemaal zo'n soort Pinocchio's. Tenminste, van een paar is dat aan de neus duidelijk te zien en dat hebben ze ook op het formulier geschreven. Een grote poppenkast. De zaktelefoons van de knommeleers, die zit gedadelijk. Maar eerst nog even het Trommel- en Fluiterkorps. Wat? Het is jammer dat die man niet in beeld kwam. Hij beeld in een inwoeder van Tegelen uit. Dit de ganse tijd met de touw in de war zit en er zit die Venlose kinderen er dus niks van. En och, daar zit Van Graai-eiland weer met onze Piet samen in de poppenkast. Nummer 34 komt dadelijk en dat zien de mensen van de mobiele telefoon, de zaktelefoon. En ook dat is iets, daar zullen ze toch potverdorie de ganse opdag mee moeten lopen. Een zak achter gaan en op de zak zit een telefoon. Het is dus niet allemaal poppenkast. Ze zeggen het wel in een grote poppenkast, maar dit vind ik uitermate origineel. Zaktelefoons. Nummer 36 is het alweer. En dat betekent een vriendengroep het bijeengerap. De tuikjes zelf in de hang haaien. En ze doen dus eigenlijk wat de groep 2 nummers geleden ook deed. Ze hebben heng en veut aan tuikjes zitten en bewegen zich dus helemaal zelf voor. Aan deze poppenkast doen wij niet mee. Wij haaien de tuikjes in eigen heng. En wat is er in de poppenkast te zien? Nou, de poppenkast dat is het decor van ons eigen gemeentehuis. En in de poppenkast zie je heel duidelijk het gemeentehuis van Venlo. Onder de naam, wie komen ze erop? Een zootje ongeregeld, dames en heren, zien we wie het gaat. Ze hebben de poppen afgelagd en weer een hele fraaie vlinders. Vuur op de rupsen en achteraan de vlinders. En bij nummer 38 die er aankomt, dames en heren, is de Joekskapel Patat en Elke. Ja, en daar hoeft ze eigenlijk geen commentaar aan te geven. Maar toch wel. Toch wel, want achter de Joekskapel, daar komt de grote groep die als altijd dezelfde meegaat. Zo'n 120 deelnemers, een van de grote groepen die wij hier in Tegelen kennen. Een aantal jaren geleden begon, ik geloof 5 jaar geleden. En nu we allemaal ontzettend leuk verkleed als clowns. Allemaal precies hetzelfde, grote route jas aan, gele boksen, allerlei ballonnen en toestanden bezig. Kortom, een lust voor de oog om dit te zien.
En Heide Kroon maar eens bijeen, 120 mensen die allemaal hetzelfde gesminkt moeten zien, allemaal hetzelfde aan moeten hebben, allemaal hetzelfde bezig moeten hebben. Een van de mensen die er aan mij duidt is een collega van mij en die zegt we beginnen 's morgens 8, 9 uur al met schminken. Wat heb je nog te zeggen? Dat wil ik ja niet. Ze stonden hier in de buurt van het boerenbroedspaar, want normaal gesproken behuren broedspaar en getuigen die dit jaar zijn uitverkoren ook doet deze groep van allemaal hetzelfde. En dat betekent dat er dus geen 120 maar 116 meetrailen. Ik heb ze niet geteld eerlijk gezegd. Ging me een beetje te vlot. En dan komt het fraaie boerenbroedspaargezelschap en ook daar hoeft ze weinig commentaar aan te geven. Vuur op de ceremoniemeester met de klomp en dan de kleine en de wat grotere dansbrietjes. Koetsen, muziek en het boerenbroedspaar. Commentaar overbodig zou ik bijna willen zeggen. Het jeugdbroedspaar in een fraaie koets door achter de muziek. En dan kunnen we het grote broedspaar. En die moeten natuurlijk richting Oeles, zwijgen, sjoegelen en winken. Door achter de dames en vervolgens de leden van de boerenrood. Die kan het dan als in echte ouderwetse boerenkerren. En de veren van de koets hebben toch heel get te verduren. En oké, bij de boerenrood weer de kerren waar ze in zitten, getrokken door van die ouderwetse, fraai uitgedoste Belgische peren. Ik gewoon nog maar gaat vertellen, beste mensen, terwijl we kijken naar de boerenrood, wat ik zie dat in de verte weer een kleine opstopping is geweest. Er komt dadelijk in beeld nummer 41 en dat is in een wagen, die zal misschien hier en daar nog wel het stof doen opleiden. Hij is van de Lapschwens en wat brengen ze in beeld? Heel duidelijk voor iedereen dadelijk. Daarom zei ik ook tegen meneer De Haas van de Rood van 11 dat er toch dingen in waren waarvan ze zei, nou moesten ze daarmee over de Posthoesstraat trekken. Ja, dat zullen ze zeker doen. Want wat staat erop? Je weet het allemaal, er is nogal wat te doen geweest over de hele toestand op de Posthoesstraat met de harmoniezaal. Vuur op hebben de Lapschwens de residentie gebouwd, Luker, Doneven, cultureel centrum de Haandert en met een grote waakhond ervoor de harmoniezaal met grote letters erop, Ben en Wil Gieraerts. En iedereen mag tot zien van denken, het is ontzettend gedurfd, maar ik vind het wel heel fraai uitgebeeld wat er zo de laatste weken en maanden in Tegelen heeft gespeeld. Nummer 40a. Hij heeft zich niet ingeschreven, maar het is de bestuur van de Martinusprochie. Hij duidt dan toch maar weer mee. Het vorige jaar deed je zo een keer mee, nu duidt hij ook een keer mee. Hij heeft zich niet aangemeld, want anders had hij geen A-nummer. En hij heeft, nu wil ik even kijken wat erop staat, bouwen naast de kerk. En hoe omdraaien, Geer, dankjewel pastoor, is als Tegelen en Venlo samen. Nou, daar kunnen we dus weer mee doen. Bedankt. Wat een grote poppenkast.
goed opletten in de optocht, hebben ze erop gezet. En dan kan de Oele zich toch wel aantrekken. En kijk ook maar eens wie de wagen is afgewerkt. Er stond dus mensen met een Oeles oetmonstering op. De wagen wordt getrokken door een tractor en daar zit de zoon van Steven op. En die hebben allemaal originele Oelesmutsen. En of dat een Oeles nou zo lekker zal zitten, dat is te betwijfelen. Maar de manier waarop ze het brengen, die mag er zien. En misschien kunnen we het straks nog even in beeld laten zien. Blaffende hung, ja die bieten niet, dat weten we. In ieder geval goeie de lapswens hoege ogen als het erom gaat om wel of niet in de prijzen te vallen. Het staat er in ieder geval heel erg leuk uit. Ze hebben ook de prins aan boord. Het ziet er fantastisch uit, moet ik zeggen. Voor een grote wagen is dit een hele opgave om dat ook zo vrij te bouwen. Want ze zullen er dadelijk ook mee door de bocht moeten. En als je dan ziet wie goed dat achterstuk van de bouw is met de harmoniezaal, dan ga je geen door een beetje mijn hart vast. Maar dat zal wel goed gaan. Het is altijd goed geworden. En als dadelijk harmonie voorwaarts en nog verbetert, dan hoef ik verder weer geen commentaar te geven. Ze zien verkleed als Mexicanen en ze stonden mensen als het erom gaat om een vrij stukje muziek te maken. En als ik me niet vergis, zit er een van ons techneuten tussen die dan ook zijn meutje wegbluust. En laat die wagen ook nog heel lang moeten blijven staan. Alsof ze het erom gedaan hebben. Toch even gaat vragen aan die mannen heen. Zeg jongens, is het toeval dat je hier moet blijven staan of niet? Is het toeval dat je hier moet blijven staan of niet? Nee, ik geloof het nog niet, maar wij willen gewoon even een lolletje maken voor de prinses, dat moet kunnen hè. Ja, maar dat is duidelijk. Ja. Het ziet er prachtig goed. We hebben er ons best aan gedaan. Dat is de zin. Sterkte. Die rood-witte paraplu, dames en heren, die zien niet van de Oeles, want er staat een bekend merkje op. Ronk. En het begint met een O en de C doet er beneden. Er zit nog een letter tussen, dat is volgens mij een C, maar daar hebben ze de paraplu van kennelijk. Daar komen we weer hier. Er komt weer beweging in de club achter deze wagen en die huurt er ook nog bij. Heel fraai verkleide clowns. Fraai in het roet en de kinderen in gestreepte pekjes. En aan de kinderen kunnen ze zien dat ze een beetje kaart beginnen te krijgen. Want inderdaad, de wink huurt toch van de zeer frisse, als ik dat zo moet goed drukken. Nummer 42 dus, en dan komen ze nou in beeld. De harmonie voorwaarts als Mexicanen verkleed. En als het goed is, moet hij achter de harmonie, en dat gaat gewoon gebeuren, dat zit gedadelijk in beeld komen, gaat de jeugdprinsenwagen de optocht in. Dus even manoeuvreren, maar dat lukt perfect. En die sloot hij aan achter de muziek van de harmonie voorwaarts. En omdat Tegelen ons leven is, het logo van de Oeles staat er nu ook heel duidelijk op. En dat was het vorig jaar niet het geval. Zien we hier dat er toch langzamerhand gaat ozel begint geleden te weren. Ook door de jeugd bovenop de wagen. En achter deze prinsenwagen, dat zal ik even maar eens verklappen, daar komt nummer 44 No Nior. Toen hebben ze zich kennelijk bijeen gegooid en de tijd vlug. Allemaal wekkers en klokken.
En ze hebben vleugeltjes die echt klapperen. Ik moet zeggen, dat is een hele leuke groep. Groot en klein, de tiet, vlug, het spreekt verder voor zich. Nummer 45 komt alweer in beeld. Zo dadelijk. En na 44 komt altijd 45. En die groep heeft duidelijk iets te maken met de herindeling. Maastricht ken nog het van Oslieren. De rongtafel heten ze. En ze trekken in een wagen waar allerlei dingen op staan. De pamfletten die we overal in Tegelen die staan. En ze dragen bordjes waarop staat Tegelen, blief Tegelen. Blierik, gemeente Maasbree. En heel origineel uitgedost. Centrum Venlo. En dat is dan een heuse pruis met de Duitse vlag ook nog op zijn gezicht geschilderd. Venlo Zuid staat erop, Venlo Noord, gemeente Aartsen en Velde. En ja, zoals gezegd, de poppenkast en de herindeling die vormen belangrijke onderwerpen in dit jaar in de optocht. Zo willen ze dus de zaak heringedeeld hebben. En Venlo Centrum, dat wordt gemeente Nettetaal. Geloe is gemeente Bellevend. Het staat er allemaal op wie weet in ons dialect uitspreken. Stijl blijft gemeente Stijl. Venlo Zuid wordt gemeente Tegelen. En ze hebben nogal wat ruimte nodig. Dat hebben ze ook uitdrukkelijk gevraagd aan de organisatie van de optocht. En die krijgen ze ook. Dus terecht. Ze hebben ook allemaal burgemeesterskettingen op uw gezicht de vlaggen van de diverse. Bij Stijl bijvoorbeeld dus zwart met rood van de duvels. En gans op het leds. Een man die een kietje trekt waarop staat Venlo en Venlo is dan doorgehaald. En dan loopt nog meneer Schrier achter. Tjaka! En dan moet je van denken wat je wilt. Die is er volgens mij ook net nog tussen gepiept. Nummer 46, de familie Frenke. Het is een paar met een grote poppenkast. 2 man sterk. En daarachter komen een hele hoop kabouters. En wat zouden die kabouters voor moeten stellen? Die huren allemaal bij Slum Kieken. En wat duidt Slum Kieken? Slum Kieken hebben een prachtige wagen gemaakt. Over het feit dat we er nogal geen tijd voor nodig hebben gehad. Om het kapelke door vlak bij de speeltuin om dat verwoest te krijgen. Vuur op een schildpad om aan te geven wie lang dat het geduurd heeft. En die kabouters die er rondom lopen en ook in de grote kabouter die achter op de wagen zit. Die zegt, jongens, loester, wij doen het als kabouters van Kabouterland helemaal zelf. Wij pakken ons dat Theresia kapelke aan en we verplaatsen dat op onze eigen manier. Erg leuk goed gebeeld, erg goed verzorgd. Maar ja, Slum Kieken, die kennen er net zo goed van als de verschillende andere grote wagens die we al gezien hebben. En die we nog te goed hebben, want er komen er nog een paar. Wie kosten dit sneller, dit zelf veel sneller staat erop. En inderdaad, het heeft lang geduurd. En ze hebben dat op een zeer treffende manier in beeld gebracht. En ze dragen zelfs nog een klein kapelke erachteraan. Kapelke Huffen.
We kunnen ook nog het van in de krant lezen, in de Vasteloverskrant die is goed gekomen. Want er zien binnenkort ook gelukkig kampioenschappen Kapelkehuffen. Maak er maar het van, zou ik zeggen. Er lopen heen stilfiguren no rond, die hebben zich volgens mij niet aangemeld. Maar daarachter komt Ton Gubbels, die ook al jaren met een optocht meeduidt. En die zegt, jongens, wat is het toch een poppenkast om den Haandert. Residentie van de Boerenrood. En hij maakt heel duidelijk die gevoelens die er dit jaar in Tegelen leven over de gang van zaken tussen Oeles, Harmoniezaal, Den Haandert en alles wat erbij huurt. De receptie die nimmer op Vastelovens zondag is, maar een week ervoor. Kortom, er is nogal het veranderd dit jaar voor wat de optocht betreft. En voor wat de hele Vastelovens betreft ook nog. Inmiddels kreeg je in een beeld nummer 49 alweer. Wie maken de poppen aan het dansen? En ze hebben zo hun eigen Vastelovens recept. Een grote ketel met peper en zaad weer op. De mensen die er omheen huren allemaal keurig verkleed als kok. En zij maken dus het Vastelovens recept. Ton, die moet altijd gaan zeggen, zeg Ton. Ja, ik kan me horen bier of wel. Weet dat even 30 jaar terug als Joeksgepel en eerst melk gedronken ben en toen begin op Joeks. Heerlijk joh. Prachtig toch? Ja? Zeg jongens, succes. Jo. En we zien ons nog wel denk ik. Bussenvuur voor de bejaarden, heerlijk jong dat is. Goed zo. Oké, hoi. Dit is geen poppenkast, dames en heren, nummer 50. En nummer 49 Nerfjes dus 2 heukjes, dat is Spaarkas GGG. Spaarkas geen geld genoeg. Nummer 50 dus, komt nou in beeld. Dit is geen poppenkast. Matje is 50 jaar geworden. En dan weer ze Abraham. En dat wilde ze op hun eigen manier doen. Wat hij af en toe aan decibellen op het publiek wordt losgelaten, dat is niet te filmen. Volgens mij werden hier een aantal geluidsinstallaties tot het maximum beproefd. Maar goed, als het geen poppenkast is, en dat zien we nu in beeld komen, en Matje is 50, dan zuurt hij Abraham. Daarachter een aantal fraai uitgedoste haremdames. Die zullen het ook niet al te warm hebben als die niet flink aangetrokken zijn onder die dunne pekjes. Maar in ieder geval, Matje is 50 jaar en daar gaat het om. En hopelijk kunnen we dat dadelijk goed in beeld krijgen, de Matje. Maar ik ben zeer benieuwd wie dat Matje is. Dankjewel. En dat gaat dan onder het motto, get hij bijeen. En daar komt, dames en heren, de man onder nummer 51 een vaatse. En, oh, daar geef ik het weeën. Die kan weg, die kan weg. Nummer 51, dames en heren, ik heb hem nu in beeld. Dree van Soest. Schrik niet, hij wordt dit jaar 80. En wat beeld hij uit? Hij zegt, ik ben een blooskapel. Een kapelke op de kop en blozen aan zijn jas vastgeneed en gans alleen. En dat vind ik knap voor een man van zijn leeftijd. En hij duidt al eens even kijken voor de 41ste keer aan de optocht mee. Dat betekent in feite dat hij praktisch geen optocht heeft overgeslagen. We krijgen nog ook het briefje toegestopt. Ik heb dat een nummer gegeven, dank je. Ja, daar staat hij breed tegenover ons en daarachter zien we nog een keer onze 50-jarige Matje. En dan krijg je nu in beeld, dames en heren, het gaat weer over de herindeling. Spaarkras, het kretje. En die hebben er dus ook alles aan gedaan om te laten zien dat de herindeling eigenlijk maar niks is. Vanuit het gemeentehuis van Venlo
wat niet meer is als een façade en daarmee benadrukken ze dus het woord poppenkast. Want achter hebben ze dus niks afgebouwd als alleen maar steigerinstallatie en daarmee willen ze dus aantonen. Het gemeentehuis van Venlo is voor ons alleen maar façade. Ze zien dus tegen de herindeling en wees dat in feite niet. En dat hebben ze toch op een hele mooie manier uitgebeeld. Want boven uit het Venlo's gemeentehuis komt een grote hank die met tuikens allerlei mensen naar zijn hank wilt zetten. En dan zullen we daar maar verder niet op ingaan wat we daarmee bedoelen. Maar hopelijk kunnen we tot in lengte van jaren zeggen dat we toch onze eigen tegelse optocht kunnen haaien. Maar ook dit is een wagen met veel symboliek. En je kunt aan dit soort verbeeldingen toch wel zien, of dit soort uitbeeldingen moet ik eigenlijk zeggen, je kunt toch heel goed zien dat de herindeling bij heel veel mensen erg goed zit. Anders zou ze niet zo duidelijk zien uitgebeeld. Zalen Zeukcommissie. Dan beginnen we aan nummer 53. Tussendoor is er een tussen geslopen en die Oeles Zaalzeukcommissie, ja, dat woord wat ze erop hebben gezet, dat zit al genoeg. En daarachter een hele fraaie grote witte limousine. Die heb ik vanmorgen ook al eens in de krant in staan. En wat zoeken die? Die zoeken van alles. Ze zoeken de bongert, ze zoeken de wilde biesten, ze zoeken het patronaat, ze zoeken de harmoniezaal. Kortom, daar kan de Oeles ook gaat van opsteken. Tegelen 1000 jaar. Allerlei geestelijke, zelfstandig op papier over 1000 jaar vieren we dat weer. Ook dat zit meer als zat. En dan is de harmoniezaal weer aan de beurt. Onder nummer 54. Het is een groep die onder naam staat van Jos Verbong. Ze hebben veel ruimte nodig, hebben ze zelf gezegd. Een grote poppenkast, Joekskapel, doen bijeen. Een tabometer met zijn fietsenzaal erop, ook dat is prachtig. Het uit heel staat en het ziet er ontzettend goed. En ze haaien zich ook goed. Nummer 56, als zon en maan met de grote poppenkast meegaan. Allemaal zunkes, fraai gekleed, rood, wit, blauw. Ze dragen een zon, ze hebben zilveren pruiken op de kop. En die zonnen die moeten eigenlijk af en toe voor het gezicht, maar dan zien ze, ben ik bang, niet al te veel. Al moet ik heen constateren dat de zon die ze op de wagen meetrekken, en dat is toch een heel goed gevaarte, die zon staat op de kop, als ik het goed zie. Maar dat is vastelovend, dat mag. En er lopen ook een heel stel mannen tussen. Die hebben allemaal dezelfde pakjes aan, dat wel, maar die hebben zilveren halve muntjes die ze af en toe voor hun gezicht haaien. Ook die komen nog zien afstammelingen van de JSS van Stijl. Het is de vroegere volleybalclub en ze komen ieder jaar terug in een optocht. Dag heren. Een beetje allemaal uit controle dan. We hebben nog alles onder controle. Als je maar net zorgt dat maan en sterren ook onder controle blijven. Ja, ik lief het moeilijk vinden. Ja, dat kan ik me voorstellen. Ja, inderdaad, het is moeilijk als ze met zo'n masker voor die gezicht moet lopen. Een grote wagen vastelovens in Tegelen, een grote poppenkas. Nou, dat is ook de moeite waard en daar ook kunnen ze het dienen bij denken. Is het een grote poppenkas in Tegelen die vastelovend, ja of nee? Een prachtige ballon die ronddraait en allerlei pupjes voorop.
die allerlei nationaliteiten uitbeelden. Ik zie een Chinese, een Arabier, ik zie een eigen Nederlandse boerin. Maar ik zie ook Pruisen er tussendoor. Mooie muziek bezig en alles scheidt op moord. Nummer 60, die zien vuurgekropen, want we hadden hier net was nummer 57 en 58 komt er achteraan. Nummer 60 is dus vuurgekropen, waarom dat weten we niet, maar ze doen honkbal. En dat bedoelen we dus niet mee het spel zoals we dat wel eens op de televisie zien, maar honkbal, dat betekent gewoon dat ze een hele grote honk hebben als pop en daar wordt mee gegooid. Honkbal. En dan komt achter nummer 60 een beetje tegen de rood in nummer 58. En dat zien de wakkere makkers. En ja, wie zien er klaar voor wat? Als ze inderdaad zoals ze klaar voorzien, dat kent ze pas zien als ze in beeld komen met een grote trom. De Jokus Joekskapel, realiste 98. Dat zou toch niet worden zien. Het zijn allemaal jokershanen. Ik moet zeggen, ook aan deze kostuums is ontzettend veel zorg besteed. Ze hebben allemaal van die fraaie hanenpuurt, zullen we maar zeggen. Ja, de jokershaan, die kunnen ze er heel duidelijk uithalen. En daarachter komt dan nou heel duidelijk terug in beeld. Wie pikken het niet. Dat zijn nogmaals de afsluiting van de wakkere makkers. Den haan gaat aan het spit. Direct achteraan, achter deze wakkere makkers met alles wat ze bezig hebben, grote slechters met ze, want de dames die erachter lopen, dat zien zeg maar allemaal slechters, die pikken dat dus niet. Dan komt de shitknip en dat is van de familie Helmens uit Nabbe. Daar komt nog even naar me toe. Ik wil jullie eventjes de groetjes aan oma en tante Arie doen op stijl. Nou, hup dan. Dat is ook weer gebeurd. De shitknip, je kent allemaal de chipknip, daar heb je de laatste tijd genoeg van gehuurd, reclamebeurt over gemaakt. Maar ze hebben de shitknip. En dat is de familie Helmens, zoals ik straks al zei, uit stijl. Een klein tractortje, een klein wegentje, maar alles bij elkaar toch heel fraai. Iere wacht van de prins. Die heb ik volgens mij niet op papier, maar dat zien we nog wel. Ze stonden er in ieder geval als ridders leuk verkleed op. Allemaal van die nou uitgeknipte grote, wie heet het, bloemenput op de kop. En dit beeld in een helm moet, daar zien ze erg goed in geslaagd. Goede mantels, griezen pakken en daarachter een kretje of een bolderkiets met een vaat erop en wat erin zit, je mag het rooien. Dan komen de zoezels, mensen. En de zoezers die geven ook weer een steek onder water over de gang van zaken die we hier in Tegel hebben gekend rond de vastelovend. Je mag 3 keer rooien als je het uitbeelden met de tekst Tegelse vastelovend op glad ijs. En daar gaat hij weer. De harmoniezaal komt onder het oelesscheep. Of gaat het oelesscheep aan de harmoniezaal ten onder. Je mag het rooien. In ieder geval is het duidelijk dat ze het op de kaai een toer gooien. Want achterop zit nog een hele grote pinguïn. De mensen er rondom zijn ook allemaal als pinguïn uitgebeeld tussen die heukjes. Dat kunt je nou zien. En de hele grote pinguïn, wat heet hij op de kop? Een oelesmuts. Ten Tegelse vastelovend op glad ijs. Een compliment voor de zoezers, maar dat zien we nou al die jaren ook al wel gewend van deze club. De groep Prins van Oranje, ze hebben een vaandel voor het prinselijk trio. Toen ik geen nog kijkt naar de zoezers met hun glad ijs toestand. We zijn alweer een fase verder, want er komt een groep aan die we in het begin ook wel zo'n beetje herkend hebben. Het zijn de vlinders die overblijven als ze het woord poppenkas Kees uitbeelden in de zin van
de rupsen die zich ontpoppen tot fraaie vlinders. En dat doen ze op een hele mooie manier. Grote en kleine vlindertjes, fraai gekleurde vleugels en alles wat erbij huurt om ook deze groep weer ja, toch een fraai iets te geven in de ganse optocht, waarvan ik op dit ogenblik kan zeggen dat het er heel goed verzorgd uitziet. Dus u is weinig of geen dingen waarvan ze eigenlijk zegt van nou moet dat nou zo. Nee, integendeel, het kan allemaal de toets der kritiek ruim doorstaan. En dat betekent gewoon dat we in Tegelen voor het zoveelste jaar op rij, en dat is dan toch een compliment voor de Oelus, een hele mooie optocht hebben. En dan komt nog een harmonie. En dan zien we zo langzamerhand, denk ik toch wel aan het einde van ons verhaal. De Oelus begint zich klaar te maken om zich achteraan met de laatste wagen, met de prins en zijn gevolg aan te sluiten. Maar dan moet ik hier eens even een of andere harmonie voorbij. Uw aandacht, dames en heren, voor Harmonie Eendracht. En deze harmonie heeft dan dit jaar de eer om de prinsenwagen geraafd te mogen gaan. Daarachter komt nog een wagen die weer is teruggekomen, de nummer 3, maar dat zal niet mij mogen, denk ik. En dan komt de politie als afsluiting van deze optocht. Eén ding is duidelijk, dames en heren, we hebben het gelukkig droog gehaaien en dat is toch een heel winstpunt. We hebben hier wel eens gestaan dat het sneeuwde, dat het regende en dat het heel onaangenaam weer is. En terwijl hij dus het laatste stukje van de optocht zich in beweging zet, prins Hans met zijn adjudanten Frans en Frans in een poppenkast met daarachter nog als laatste wagen het Rode Kruis en de politie, zien we aan de overkant, daar komen de eerste wagens alweer terug. Kennelijk is het dus allemaal goed gegaan, geen last van grote op- of verstoppingen. Door gaan ze heer, de Oelus, met zijn ganse gezelschap, met de prins bovenin, met zijn adjudanten. En zij vormen een waardig sloetstuk van deze toch wel heel fraai verzorgde optocht. Je zou bijna kunnen zeggen, kop en stert komen elkaar hier weer tegen. De politie die heeft het er ook opgegeven om de mensen nog tegen te haaien. Dit is ook eigenlijk niet meer zo nodig. Gij hebt alles gezien, wij hebben alles kunnen volgen. En ik hoop dat gij goed hebt kunnen kijken en loesteren. En dat je genoten hebt van datgene wat hij in het afgelopen uurtje, ongeveer 1,5 uurtje, is voorbij getrokken. We moesten in het begin even wachten, maar dat vinden we niet erg. En het Rode Kruis als laatste besluit deze Tegelse optocht. Ik ga afscheid van u nemen, dames en heren. Want daar komen alweer dingen aan die je gezien hebt. Ik hoop dat je met heel veel plezier hebt gekeken en geluisterd naar deze uitzending. Hopelijk zien we er het volgend jaar weer. Dit was een uitzending van de TZBO, de Tegelse Zieken- en Bejaardenomroep, met dank aan iedereen die daaraan heeft meegewerkt. Ik zou zeggen, tot een volgende uitzending op de radio, op de televisie en zeker het volgend jaar weer met onze optocht.